In diesem Video vandaag wil je zien waar we onze vruchtbaum zaten doen, ook waar we de Luther bezaren doen. Welcome to our channel Thuis Atemhaus. Wir sind eine Familie von 9. Wir wussten und kerken so viel von uns eten Thuis Atemhaus, was es möglich ist. Ich hoffe, ihr könnt von uns was lernen und auch mitmachen. Möcht ihr eine schöne Zeit haben, das Video den Link zu klicken, was wir von der und tun. Und vergeet nicht, wenn ihr das gleichen, den Subscribe-Button abzudrücken. Hallo Ola, ik weet dat als nu wat zo lang en dat van jullie gaan al zo een video geluid. En ik hoop je moet je zeggen, ik wil jullie een video wijzen van onze vruchtboom. Vandaag zijn ik hier in den vruchtgartenbaan. En dat zijn nu geloof ik, Tommy met even geloof 4 maanden van wat we de vruchtboom gezaad hebben. Zo dat eerste part van de video wil je zien, waar we de vruchtboom zaten en met wat we zaten doen. En dan het laatste part wil je wijzen, wat dat gedaan heeft, wat is in Wosten gekomen, wat is niet in Wosten gekomen. En daar wil ik vandaag de vruchtboom uitassen. Je wordt bij de boom zijn, daar heeft ganz wat toe zo kleine astekjes en die onderste die maken door los. Ik ben niet zo moedig met onze vruchtboom. Ik geloof we hebben een krankheid gemaakt en die zijn lang niet al aan Wosten gekomen. Dus ik wil meer van reden over wanneer we roet hebben. Voor mij, ik zijn zo hier in roet aannemen. Ik ben een beetje oneen. Ik weet niet ganz genau, was wir haben in der rechten Zeit von Jahr anfangen. Wie die rechte Zeit vom Jahr der haben gesagt. Oder wo uns Trippelkrieg ist, aber allemaal lang nicht alle sind in Wosten gekommen. Und nu waren wir dann einfach mal durchessen und über dem, wo ich wird vertrauen, von wonen sind in Wosten gekommen, wonen nicht. Hallo, vandaag zijn ik bij 3 en je wordt niet vielleicht wonderen wat ik voor grote ranken hier ben op de dash heb. Maar het is nu noordwindig, so ik dacht ik moet dit alle hier bij ruim maken. So ik heb vandaag maar te doen met onze vruchtgartenzaten, aufbäumen en wiendruiven en zo wat. En ik heb me dit alle besteld. So je wilt waar ik alles aan zit, planten, wat de wortelen hebben. En dan dat ik die beste putten gaan in de eet zaten en weer fertig. So dit is een wiendruivenstuur en dit zijn met zo'n rood blijven en die zal niet geen baan hebben. Ik geloof dat als flaming seedless, dat is like wat je heute doen. En ik heb zoveel tijd gebruikt om dat alle nu te studeren. Wohnensoorten de beste würden zijn voor onze gegend. We hebben niet zo koude winteren. We hebben niet zo veel wat in aan chill hours. So ik moest een beetje kijken dat ik zo'n planten wil bestellen wat du met weinig chill hours fertig worden doen en wat de heute samen verdrijven kunnen. So dit wird in de een van die wat ik vond en deze plant dit is zo smaak. Aber het was een beetje schwer te vinden zo'n wat du warten haben en ruid zijn te zaten van alle soorten en dan nog komt er nog die. So ik heb wat sonst deze wat warten haben. So dit is in de ene. Dan heb ik hier dit. Dit is een pruimboompje. Hier is ook bis de Wartelbeeren. Dit heeft nog keine Blätter nicht, aber das ist fein Wald, das ist nicht reich. So dit ist dann so, wat so weit gekommen zijn, wat ik besteld heb, wat ik plus kon lekker in het zaten. Du zal nog een Schofmeier kommen, en die waren van der andere morgen ook nog komen, en dan wil ik die zaten. En dan heb ik over hier zo twee soorten, dit zijn groene wiendruiven. En van die vond ik nog niet. Ze dit planten wat de warten al hadden. Bitte ik wil even $100 voor een planttour. So ik weet niet, je zit niet op een rechte steed gekeken, oder als het werkelijk zo knap is. So, nu heb ik me dit einfach stärkertjes besteld. En die zullen dan schoven, mir laten dit wat het eerste eng zijn, maar ik moet nog nu zijn. Die zullen schoven dat de werkelijk krijgen. Bij deze is Nushby beschreven wordt dat met de zool oder ernst wordt. So, dit wordt me dan best gedaan oorrechen, waarop bij deze zijn. Dit zijn beide groene soorten, een groene soort grote wiendruiven, wat ook beide niet kennen hebben. En deze, die hebben hier een noot bij. Krijgt beschreven wat ik dat zal doen. En dan hebben we ook hier een klein lusje pulver bij, wat ik zal gebruiken, om deze sterker en pulver aandoen, omdat die zelf geen wortelen krijgen. So deze sterke olie, die wil ik nu eerst mal in een ding met iets zaten, wat met een zo'n week gelozen is, of ik die wil doen in ons vruchtgarten ben zaten, waar ik die dan later wel zaten. So ik haal sonst dit nog keinmal gedaan. Ik weet niet, als mir dit leiden wordt, aber
ik dacht zo, ik wil je dat wissen wat ik doe. En wanneer het dan lijkt, dan is het goed. En wanneer het niet lijkt, dan moet je dat laten zijn. En daar andere mensen nog vielleicht auch nicht uitvinden, um door Geld te sparen. Deze Steuerkiste weer niet zo die, aber ich habe dafür betalt. So, ich will gerne haben, das am Warten kriegen. Und diese, die haben keine Blätter oder irgendwas. So, ich muss doch wel bis vertrauen haben, dass das für ein Leben gestartet sind. Diese, die haben Blättertjes, oder die haben ein bisschen geräumt. Ich würde hier mal ein bisschen mit aufmerken, ein bisschen mit zu sein. Erst haben die Sachen angepackt, dass die nicht so ausdrehen. So, wo je sein kann. Hier ist ein Blatt all. So, die hier kann sein. Dit is wat leven jet. Maar dit, hier moet ik dus vertrouwen hebben dat het toch wel wat leven jet zijn. Dit is een zaken wat uitdoet. Dit is een woos uitdoet, zit me zo. Die hebben toch wel uitdoet dat die niet zelfs zo zich uitdrehen bij een shippinger wordt. So van deze soort heb ik dus 5. Van deze soort heb ik 20. Ik dacht, ik heb me 20 besteld, maar dan hebben we 20 geschickt. So, ik word in de eerste sterking en dat doen wat te zien. En dan waren we zijn is de warm warten in te doen. So, dit is een van de schmackste gratis vlees. En dit zal een zijn en dit zal boven zijn. Zodat ik zal een beetje van dat bark hier en zo. Dus dit is de eerste naad hier. Ik weet niet of je dat zien kan. Dit oostje wat eruit komt. Dat schrift op de noot. Ik zal hier zo dit bark hier loskleven. Er was het van dat, ik weet niet of het alles. En dit heeft hier een beetje loskomen. Ik weet niet, is dat ganz abrechtig. Als we dit een beetje afschauen. Ik wil een beetje taler dat hier loskleven. Ja, dat wel hier ganz loskomen, dat bark. Dan doe je als de storm schmakt rein. En dan zeg ik dat, ik zal een klein beetje van dit pulver doen. Dat een beetje nood merken aan het doen. So, ik weet niet, nee, mij spijt ik ze dit is een beetje nood. Especially wanneer ik hier een beetje ongekleefd heb. Dan spijt ik dat een beetje nood. So, ik geloof dat ik dat nog dollar wat brood nood merken. So, is dit. Hier een beetje aandoen. Ja, du blijft een beetje aan. Ik heb samen nog een, waarmee dit niet theoretisch nog een glas gevallen, dan is dit rooting powder. So, is dit. Dus nu een beetje witte doen. En dan word ik dus alles zo. En dan word ik de buiten gewoon in mijn ding met eten aan. So, nu heb ik mijn starke alle eruit. Ik heb deze Feuerwunderspiel wie ook pas staat. Die een beetje dat haltje er losgekleefd en dat witte pulver uitdokt. En ik dacht, ik zet dit weer zo'n klein pasje. Maar het is nu nog een beetje even gebleven. So, nu gaan we deze alle met eruit nemen. En dan word ik de buiten in mijn top met eten aan. So, deze 20 stuk, dat zijn alles even rein. En dat zit een beetje onder. So, dit zijn een beetje dikkere stukken. So, ik geloof voor die zal in één gaan. Ik wil alle in hetzelfde ding. En dat zag ik op deze noot dat dit van 6 tot 8 weken wat de wortelen hebben. Wanneer je fijne wortelen hebt, dan kun je daar in mijn garden zetten. So, we moeten uitkomen. We hebben het allemaal in de goe brengen. So, hier heb ik me de noot hier nu eruit. Dat is vielleicht met noot als ik die wordt gegleicht heb. Maar hier wil ik nu een beetje laag merken. Dus dit met een schroevendraaier, dat is niet zo nijvergelijk, niet voor dicht. Bij een auto dat ik hier wel is, dat je eenmaal zo een wortelen krijgt. En dan wanneer ik wortelen heb, zal die hier allemaal eruit. Zo we mal zijn we wat schoven. En zie dat als hier zo haft dat het eerste zo'n gelenk, dat zal wat onjadood in die eten aan de sterken. En dan met de vingers een beetje voorstdraaien, dat de fan nooit het heeft. Zo, moet zijn we worden gelijk gaan met dit. Ik wil je laten wijzen wat ik wat doen. En wat ook nog zijn dat is, ik moet gaan hier plastic even en dit in schoten houden. Dit denk ik unbedingt niet in heute Sonne zien gaan, want dan würden deze bloß uitdrehen, dat würde nicht halten dan. So, dit wil ik hier bis im schoten laten. Hier so krijg ik besieden huis als de ganz meeste part van de dag als hier schoten. En moet zijn, vielleicht denk ik hier op 21 Meter später oder Tabu sich uitdreht, dan wil ik hier vielleicht plastic even, zo'n klaret plastic. Dan doe een beetje laagje naar meer. Dan wordt het ook langer nat blijven. Nou, wil ik hier wel een beetje van vertellen als deze, dit zijn ook kleine bietetjes halt. En hier zie ik me nu een beetje, wat ik niet net wat ik gedaan heb. Dit zijn de Red Baron Peach.
En dit lijkt zo een bloos bietetjes holz aan wat du einfach tim einen anderen Baum non-grafting zijn. De hand al kleine Silikon zijn dat zijn levende bietetjes. Dort schrijft du Axel de in e-shop aan für 2 bis 3 Monate. So, ik weet niet ganz snel wat ik met dit wil doen. Ik geloof dit maar ik meer een beetje meer leren zijn als ik me nu eerst maar een anderen Peachenbaum kopen. Tim deze du bus non. We zijn dit op Deutsch. Op Deutsch zijn dit ook niet non-grafting. Ik ga vergeten wat het op Deutsch zijn. Maar allemaal, ik word nu een e-shop nemen en dan wil ik op eerst mal zijn wat ik met dit weer wil doen. En next is dan deze grote planten, wat eruit zijn te buitenplanten, nu waar we dat gaan zaten. So, nu heb ik deze opgemerkt. Dit is een pluimboom en daar heb ik al fijne worteltjes. Dat schiet me niet zo schwierig, den Bosen te krijgen, maar nu niet wat een krankheid bekomt. En dit is de Wiendruimstuur. Ik weet niet waar het zijn kan, maar daar heb ik dool wortelen. En hier met Iertaub. Of een dool fijne wortelen. So, dat zal niet te schwierig zijn. Dat heeft hem best jede dag. So, nu heb ik buiten goed lachen merken. Als ik ben niet buiten, maar hij maakt bloos. So, ik heb mijn boompje hier. Du hebben aan slag. Wenn dat lag een beetje dieper gemerkt, als wat dat veelt, zal ik al hier een beetje compost aanschaden. Wat dat weekje wat zijn. En dan wil ik deze wortelen uitspreiden. Ik wil nog een beetje meer compost maken. We willen vielleicht een beetje dol zijn. Zo wat ik nu wil zijn, dat du nu jeder kant wat een wortel zijn. Hier zijn 4 en nog grote. En ze staat jetzt wel ik deze uitspreiden dat in alle kanten dat wat een stieberboom geven. Zo. En dit paardje best een stootje aanloten. Hier moet nog opgepast dat het niet wat den boom opvaren. Maar ik wil de aanloten stootje dat ik weet hoe ik alles gezet heb. Dan weet ik me vielleicht nog sterker merken hoe ik dat met farben opdoe. Dat ik weet wat van het is. So, nu hebben we door zo ook zo'n laag gemerkt met den poolboor. Maar als ik deze plantjes opmerken doe, nu zie ik dat dit al wijd verspreid was. So, dat laag is te klein. Want ik dat nu best in dat laag en dat ik würde doen aangaan. Maar dan würden diese wortelen wel mehlig plus omvang zo erin te worstelen. Je hebt dat niet een sterke plant. So, nu hebben we dat laag geraten merken. En dan doe ik zo'n compost aan. En dan willen we daar de wortelen laten uitspreiden. Zo, nu nog wat fijn opmerken. Wie ze zo laten drinken, wat maken we ook nooit meer. We waren het hier nu voor de eerste deel bloos dit. Wat we alle beiden gezet hebben. En dan werden we ons het met lagerslag, wie jeder stuurt. En lager, dus dat er meer. Hallo. So, vanavond zijn ik gewaar bij onze vruchtboom. Ik heb een nieuwe boom gekocht en sinds dit denkbaar. Dit is samen wat ik van jou gedaan heb, wat ik niet zo door te doen. Ik krijg veel dollar sinds de boom te kopen wordt bloos wat de naam bare roots. Wat er niet in een denkbaan zijn. De oorzaak voor dat is, weens de en sinds deze dingen ben, je kan zijn, dit is een grote boom. Je kan doen niet wat boven zijn. So, dit is al een lange tijd in denkbaan geweest. En die wortelen, die waren wel mehlig al de oeing zo in erin gedraaid hebben. In de halfkort ruimte om zich uitspreiden. En dan zijn die wortelen een beetje zo geleerd dat die zo maken. Dan is het zwaar voor die, wanneer we niet im Lach worden zaten, dat die zijn wortelen uitspreiden worden. Aber dit is een soort peachenboom, wat hier nu een beetje een nieuwe soort is, wat voor onze gens al zo afheen zijn. En ik heb me deze astekjes laatst besteld. Nu zijn dit astekjes wat er niet geëigend zijn om einfach wortelen te krijgen. Deze astekjes zijn geëigend om die we non praten. So, dat weer de oorzaak, wanneer ik met deze boom geholpen doe. Nu wil ik wil het niet van jou doen. Nu wil ik in bestaan beloten, wil ik dit oostje hier afsnijden. En dan wil ik door een van deze astekjes non praten. En ik wil je door graag wijzen wanneer ik dat doe. Ik ga nog helemaal zo'n doen, boom we non praten. Maar dat moet je eerst mal zijn voor alles, niet? So, we waren deze boom van jou zaten. We hebben van jou niet meer compost. So, we hebben
Dit lag plus een schoof grad gemerkt, zodat de boom lekkere eer heeft, dat hij zich zijn wortelen wat uitspreiden kan. Ik heb me ook een fertilizer gekocht. Dit zal een naturale fertilizer zijn, wat het voor de wortelen net. Dat is een root stimulator. So ik wil al onze boom, wat we gezegd hebben, ze weet, met ons dit fertilizer van doen. En dan willen we mal zien, waar we fertig waren met deze boom. So ik wil een beetje zien, dit zit niet meer nur dat deze wortelen hier tussen en erin gedraaid zijn. So dat is vielleicht fijn. Maar meer deze hier een klein beetje los, zodat de wortelen daar zich verspreiden doen. Ik glaube es einfach tot später, wenn die wortelen een beetje loser zijn, dat die zich verspreiden doen. Dat merkt van een boom, wenn die wortelen verspreiden doen. Wat compost voor de rammer? Ja, dit is compost or seed starting mix. Ik weet niet meer wat. You don't need the working of free. Ja, that's okay. Okay, so nu heb ik dit hier raam een klein beetje losgemerkt. Hier raam zijn best alles kleine wortelen. Hier is de grote wortel. En hier is er hard. So, dat wil ik sure merken. Dat deze grote wortelen, de grote wortelen hier, dat die niet voor een heg gedraaid zijn. Die is voor een kleine heg komen. So, nu hebben we dat hier zitten aanzetten. En moet je nog oppassen. Dit is een gegrafte boom. Dit is gepropt. So, de wortel is van een andere soort. So, we willen niet wieder ongeëerd schaden als basically wat het hier is. Weens, wanneer we dat deze oos worden, weens je het zijn kan. Hier is de gegraft. Dit is een andere soort en hier is dit een ongegraft. Wanneer ik dit voor ongeëerd schaden, dan wordt dit wortelen slaan. En wordt we trouble gaan. We hier twee soorten wortelen gaan. En ik wil niet van dit wortelen, ik wil best van dit wortelen. So, we worden het lachen met weer dat toeschaden. Maar dat is fijn, want we een lachen geëerd is. We hebben een beetje duidelijk lachen gemerkt, dat wordt ons werkelijk veel en dat is fijn. Klim met mij eer. Dus dat, wanneer je lachen geëerd is, dan kan de wortelen fijn omvang te wozen voet. Zo goed. Nu hebben we dus eerder am schaden. En hier en zo dat mir dat fertilizer rein merken. Du als krijgt een recept boven waar dat zal rein gemerkt. Ik glaube dat zeg 2 eetlepelval op eine Gallon Wasser. Ich glaube da nicht ganz so viel Wasser, aber ich denke das dann du ben rein merken. Ich weiß gerade der Jod kann wir. En dan best jeder boom zoveel juiten als het dan op dat recept boven zijn dat. En dat zal zoveel helpen om nieuwe boom zaten. Ook eerst vanaf wanneer een boom niet fan doen. Dus ons dat te geven. En dan doen we zeker merken dat de boom gelijk staat. En dan de eerder fan non-schaden. So, dit is een enorm grote boom. Maar dat weinig asten wat eruit gaan. Dit eerste dat valt hier alle los. Dit is een gepropte boom. Die zijn spekkers. Dit is een gepropte boom. Hier en zo is de gepropt. De wortel dat is een andere soort is wat de vruchtboom is. So dit wordt hier onder de wortel eruit komt, dat zal hier voor sure alle los. Ik wil vielleicht zijn dat ik van deze asten was in bossen krijg. Om mooie wortelen merken. Wanneer ik me op eenmaal einig word dat ik wel met woordboom of stukjes kuipen ten boom praten. Dit zou een goede wortelen zijn, wat we fijn doen voor onze gegend. So deze astekjes, die wordt me dan vielleicht in woeder sterken zijn, is met die een wortelen krijgen. Hier is al een deel, die alle voetveelt. So, en dan dit hier weer naar boven. Ik kan gleich zo bij met assen. Maar kan het zijn, dit is verzaken hier. Zijn wat hier niet wird zalen zijn. Wenn die so boven een beetje een bosch krijgen. So, hier wordt je maar een beetje wezen. Waar die laat. De bladeren zijn lacherig. En een beetje rood op een. So, wat kan het zijn? Wat voor een krankheid hebben we de man? Ik weet dat dit grote peachenboom. Die wir im Anfang, als wir den geplant haben, hatte Eimske. Aber nu zijn die keine Eimske nicht zu sein, kein Eishafer zu sein, aber den Baum sind nicht schmack. So, mal sein ist das, was diesen Baum hat, wenn du ihn nicht mal Aster hast, dass er alle boven wird wosen, mal mal Aster kriegen. Ich werde von der gleich noch fertilisieren, mit sonst ich die dann fertilisieren, dass ich die Saaten dort für die Wartlen. Noch einmal, was ich Ihnen wiesen will, ist, da je eine plant door en zo, dat is een comfrey plant.
En daar heb ik gezegd door Tom fertilizer voor de boom. Want dat is grote stieren zijn. Dan kan hij die opplakken en door de boom handhaken. Dat dat dan tussen mulch, dat dat de lijn opblijft. Ook fertilizer. Als je mensen hebben ook te mij gezegd, ik zal ram de boom hier allemaal strouw, halspanner is dan wat ram. Zodat die hier niet zo hard wordt ram. Aber ich kann nu abstecken, nicht genug Holzspäne. So muss sein. Als ik dus op eenmaal stroom word, en als ik wel wagen wat wie genoeg Holzspäne hebben en dan dat doen. So, ik wil je nog wat van de andere boom wijzen. So, wat ik van Jan grote boom nog hoop vergeten te zijn, die heet Tex King. Nu hebben we hier nog een Peachenboom. Ik geloof, deze boom zit vielleicht het schmackste van al die wat we gezegd hebben. Deze zijn wie bloß van Wartelen. Er is bloß een Wartel. En dit is een Florida Prince. Deze heeft smaak hier een basje. Daar een klein pasje zo'n rodet. En een klein pasje lager je bleeretjes ook. Maar lang niet zo als de andere alle gaan. Zo met deze zijn de kunstmodigste. Daar heb ik al een beetje alle gewassen. Zo deze brug ik nu niet kunnen aanstellen meer. En daar heb je een in koel. En hier fijn zo'n basje. Next zit hier zijn we bij een oppenboom. Deze oppenboom die heet. Laat me maar schön kijken. Pink Lady. Deze oppenboom, den heb ik op oliewoei gezet. Ik leg zo Pink Lady appel. En ik wil er niet ganz nervös wie hier worden koud genoeg de winter gaan, genoeg koude stin voor deze boom. Aber ik heb met den erin gezet. Deze zit halfweg, die heeft ook wat in de bruine bleren, een klein pasje laagjes op staan. Aber zijn stad, omdat ik het hier aan zijn kan. De bleren gaan einfach so eine bruine Plattenbaum, wo die drin sind. Wo das kann sein, ich weiß es nicht. Ich will hier diesen Baum, diesen aus hier in so unten aufmerken. Und ich glaube, eben hier loote ich durch. Darf noch nicht so gewassen, aber das ist gut. Diese bruine Blätter hier ein bisschen los. Und looten wollen sie dann noch alle fertig kriegen. So, dit is de nächste Appelbaum. Wir haben 3 Appelbäume gesät. Und dieser heißt Golden Dorset. Dieser ist da für so eine Gegend, wo du wenig kalte Winter hast, oder dass wir nicht so eine lange kalte Zeit brauchen haben. So hier auch was hier unten ein bisschen, das eben hier loote ich hier vielleicht. Wir lassen es die Fang und ein bisschen besser zu looten. Nicht ganz so viel bruine Blätter, aber dachten wir noch ein Schauf. Oh, hier unten ist nochmal der Umfang zu wachsen. So, der unten will ich die Astekjes nicht. Unten sollen den schmacken, auskriegen, schmacken Trank und dann hierboven sollen die baschig worden. En nu nog de laatste oppenboom. Hier heb ik ook wel eens in een comfrey stuur. Ik heb niet genoeg planten dat ik bij alle bomen heb, so ik heb het bewassen. Dit is een Anna-appel. Deze is bijzonder voor zijn gegend als wie, wat de zomeren zo heet zijn. En niet in de kale stunden in de winter. So deze kleine astekjes kun je beter met de heen. En deze appel, dat zal zo'n zijn. Wanneer die geruin opgeplakken worden, dan zullen die zo smaken als Granny Smith. Die geruin wordt einer kon im stuk houden. En wanneer die riepen laat, dan wordt het daar zo zijn als gala. So, dat zijn beide appel wat we zo gleichen. En dat is waarom ik deze appelboom zaten uitween. Ja, dan hebben we 2 soorten van een, recht gezegd 2 soorten van een boom plakken. So, nu deze zit al die niet zo smaak. Dit is een oppenkousenboompje. En zit dus bad door afgedreigd en dan heeft hij de oing frisch uitgelaten. De trouble met dit is, ik weet niet meer ganz genau, hoe we die uitgelaten hebben. Als dat van onder den Graf komt, of boven den Graf. Dit wordt het zeggen, wat het van boom is, wat je nu besloten. Maar we willen maar proben wat het geeft. Hier is een oostje, wat uitgelaten wordt. En dat zit niet bijzonder smaak. Aber wir wollen mal uitvangen. So, ik weet niet, hoe we die nog pinkeltjes zullen wasseren? We doen eenmaal een dag wasseren. Ik weet, ik wil hier dan zo'n laagschlee gaan. Ik zal nog niet tegenkomen. We doen eenmaal de dag aan met deze domloten valschil. Hoe we verder gaan zullen, wat leuk je. En door is alles wat van onze bomen zijn in Boston gekomen. Dat is een beetje treurig, nee? De andere zit alles als dit. 3 staken, de vangen van boven bis unten verdrehen. En die zijn ganz dreig. Heeft bus niet geglekt met die.
Wat ik nog gezegd had, ik weet niet of ik hier ganz alle ha. We hadden nog meer opgekozen, nog een heet Katie Apricot. En dan nog AU Producer Plum, dat weer een pluimboom. En Santa Rosa Plum, ook een pluimboom. Dan nog een, dat andere papiertje had ik niet, dat is een Mathley Plum. Dus ook niet. En dan nog een Hood Pear. Die zijn alle niet in Wossen gekomen. Dat is een beetje treurig, niet? Für mich ist das wirklich ein bisschen traurig. Und danach, all die Weindruven, wo ich mir so viel Arbeit mit mir die deuten meist alle in mijn denkbaan anfangen uit te laten. En nu een paar weken of zo, en ik is de dag, nu wil ik naar de warten gaan, en vangen de bladeren alle aan te verdrehen. So, de laatste, wat ik doe een beetje later had neerstellen, die deut ik, wanneer de eerst anfangen de aastekjes te krijgen, of de bladertjes te krijgen, op mij zo zacht te vangen rond te worden. Dan doe ik niet ganz so lang wachten. Dan doe ik die in de Erdbeeren zaten en die ging dood. Dat die was kwijt lang, dan werden ze dood. Die kregen fijn nood, maar die ging bloos dood. En de grote wijndruvenstuur, wat die in aanvang hier zijn duiden, wat ik zaten duid. Ik geloof, daar had ik buiten gezaad en dan werd het zo windig. En dat het zo met zo'n stuif en dan waren de bladeren alle bruin. Die zijn daar ganz vervielen, einfach ganz, ja, der ging, glaube ich, durch von dort. Ich weiß nicht, würde ich sagen, wenn ich meine Weindruven zaten da, oder auch meine Fruchtbäume der Schilling merken. Ich will auch Gieren rood, wenn du wer rood hast für mich, gib mir rood. Oder für die lachige Blätter, die meine Bäume haben. Ich bin ein bisschen disappointed, ein bisschen anmutig damit. So, ich will time anmutig merken mit diesem Video, aber ich will nicht wissen, dass ich nicht einmal mit alles lag. Ich word laatst aan, er weer mensen die hadden die gedacht dat ik zo veel buiten en ik had helemaal met alles gelijk, ik kan niet. So dan mag ik dit wezen doen, maar ik word weer niet abgeven. Ik geef niet ab met vrucht beim Saaten. So, dat is nu im warmsten Sommer, dat is nu om half juli. So, im September, dan worden we frisch nog helemaal wat vrucht beim Saaten. Ik ga hier zijn, wenn einer dat im September saaten, dan doen die auch nicht so ohne Blätter schaffen, dann doen die da in de Wartel nehmen. So, wir wollen etwas aus Stoppert schaffen, dass die da im Winter dann eine große Warteln kriegen, nicht ganz so heiß ist, und dann vielleicht haben wir nächsten Frühjahr dann, dass die dann besser auslohnen dürfen. So, wollen wir sein, was das? Ich gebe gerne das gleich, und ich will schwingen, meine Bäume nu noch alle Fertilizer geben in der Wasser, und dann gehe ich nach, meestal bloß zu warm.